van vooraf aan beginnen. Als het kampioenschap jonge hengsten bekend is, dan hebben we natuurlijk nog het algemeen kampioenschap waarvoor Meeuwis en Alwin terug zullen komen. Ja, de hengsten zijn in aantocht, dames en heren. Kampioenschap jonge hengsten. 5 uur, liggen op schema. Maar we hebben nog 2 belangrijke kampioenschappen voor de boeg. We zijn er nog lang niet. Maar ja, dit verveelt nooit, of wel mensen? Hebben we er nog zin in? Haha, goed zo. Hoor alweer van die spannende muziek en de hengsten komen eraan. Opgesteld worden de hengsten die deelnemen aan het kampioenschap jonge hengsten KFPS 2017. We gaan ze nog 1 keer aan u voorstellen, dames en heren. Hengsten met veel fans op de tribune. Hier is Epke 474. Benen 476. Vonger 478. Hessel 480. Walt 487. Marcus 491. Nane 492. Jurre 495. En Menne
496. We gaan in stap. Wat gaat de jury doen, dames en heren? Gaan er na de eerste ronde direct alweer hengsten ons verlaten? We kijken nog even met een kritische blik. We kennen de hengsten door en door. We hebben een optreden gezien in de rubrieken hier vandaag. Wij genieten nog even van deze kwaliteit hengsten hier gezamenlijk bijeen. We gaan selecteren, dames en heren. Nou, de deur staat wagenwijd open. Eens kijken wat eruit gaat. Wat blijft er binnen? Altijd weer boeiend, altijd weer spannend. En via Omroep Friesland kijkt de hele wereld mee. Dames en heren, we zitten niet hier alleen, maar de hele wereld kijkt mee. Halt houden. Wat een hengst, die Epke 474. Wat een behang. En kijk eens in wat voor conditie deze hengst hier is voorgesteld. Supermooi. Maar het doek gaat vallen voor Epke 474. En dan die wonderschone Bene 476. Temperamentvol. Stilstaan is er bijna niet bij. Bene 476 heeft zich fantastisch laten zien hier. Heeft een mooi optreden gemaakt op de hengstenkeuring. Veel indruk achtergelaten. Maar we gaan afscheid nemen van Bene 476. Vonger 478. 1 en al glans erop. Wat hebben ze eraan gewerkt, dames en heren, om die hengsten hier te presenteren. Was het optreden van Vonger indrukwekkend genoeg? Totaalbeeld, het gehele plaatje. Houdt het Vonger in de strijd om het kampioenschap of gaat hij eruit? Kan u zeggen, Vonger blijft binnen. Hessel 480. Is nu 3 kilo lichter, u ziet het. En dat scheelt als hij nog een keer moet bewegen. Maar moet hij nog een keer bewegen? Moet hij zich nog een keer aan de jury laten zien? Ja hoor, dat doet hij. Zou je ons wel kunnen zien, dames en heren, door die mooie manen? Misschien doet hij de keuring wel helemaal in het donker vandaag.
Walt 487, een beauty. En Walt 487 wil de jury nog een keer zien hoor. En dan Marcus, hengst die we nog kennen van de keuring van vorig jaar. Maar ja, vorig jaar is weer iets heel anders dan 2017. Heeft Marcus zich bewezen. Gaat hij nog een ronde door? Marcus gaat nog een ronde door. De hengst de Nane 492. Ja, als je zijn naam noemt, krijg je veel reactie. Hij heeft imponerend hier zijn kunsten laten zien, zijn beweging laten zien. Zijn mooie type. Maar we kunnen ze niet allemaal meenemen. Maar Nane, die nemen ze wel mee. Ja, Jurre 495. Jelmer, zet hem maar even neer. Spannend toch, hè? Er zijn al een paar hengsten uit en er zullen er ongetwijfeld nog een paar uitgaan. Maar deze Jurre 495, die blijft bij ons. Tot slot, Menne 496. Oh, niet te voorbarig, hij wil al doorlopen. Helaas, dames en heren, het doek gaat vallen met een applaus voor Menne 496. En ze gaan de baan verlaten, komen één voor één nog een keer binnen. Dan gaan we naar Vonger 478. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Vonger 478. Hessel 480. Don't you
know, pump it up. You've got to pump it up, don't you know, pump it up. You've got to pump it up, don't you know, pump it up. You've got to pump it up, don't you know, pump it up. You've got to pump it up, don't you know, pump it up. You've got to pump it up. It's not so long ago that the sound hit the nation. Every Saturday night on your favorite radio. And the party's jumping, yeah. And the vibe feels so strong. Throw your hands in the air, lift your head up high. You know you've got to sing along. Don't you know, pump it up. You've got to pump it up. Don't you know, pump it up. You've got to pump it up. Don't you know, pump it up. You've got to pump it up. Don't you know, pump it up. You've got to pump it up. It's not so long ago that the sound hit the nation. En dan gaan we door met Walt 487. On your favorite radio. And the party's jumping, yeah. And the vibe feels so strong. Throw your hands in the air. If you're going to San Francisco, be sure to wear some flowers in your hair. If you're going to San Francisco, you're gonna meet some gentle people there. If you're going to San Francisco, be sure to wear some flowers in your hair. If you're going to San Francisco, you're gonna meet some gentle people there. San Francisco. If you're going, if you're going, H. Electro. En dan nu Marcus 491. Big Snoop Dogg. Can you be my doctor? Can you fix me up? Can you wipe me down? So I can make you give it up till you say my name like a jersey. Shutting down the game, be my head coach, so you can and never take me out till you can taste the wind. Do it again and again till you say my name. And by the way, I'm so glad I just wanna make you sweat. I wanna make you sweat. I just wanna make you sweat. I wanna make you sweat. I just wanna make you sweat. I wanna make you sweat. I just wanna make you sweat. I wanna make you sweat. Sweat. Can you give me up like I'm late from my first class, so I can give it to you off like a first draft. Hold you like a paper plane, you know I got paper, babe. But them dollar bills, girl, make it rain. Holiday Inn, come and meet me on my 8th. En dan nu Damn, it feels good, but I feel bad for the maids, though. And I apologize, but when I slip, I turn girls into slip and slide. I just wanna make you sweat. Nane 492.
오빤 강남스타일 강남스타일 낮에는 따사로운 인간적인 여자 커피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자 밤이 오면 심장이 뜨거워지는 여자 그런 반전 있는 여자 나는 선어해 낮에는 너만큼 따사로운 그런 선어해 커피 식기도 전에 원샷 때리는 선어해 밤이 오면 심장이 터져버리는 선어해 그런 선어해 아름다워 사랑스러워 그래 너 그래 바로 너 아름다워 사랑스러워 그래 너 그래 바로 너 지금부터 갈 때까지 가볼까 오빤 강남스타일 강남스타일 오빤 강남스타일 강남스타일 오빤 강남스타일 섹시 레이디 En de laatste. 오빤 강남스타일 섹시 레이디 성숙해 보이지만 놀 땐 노는 여자 이때다 싶으면 묶었던 머리 푸는 여자 가렸지만 웬만한 노출보다 야한 여자 Dames en heren, Jurre 495. Mooi, hè? Jongen, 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 wat is er? Zien mensen? Wie wordt er kampioen? Ze komen weer binnen, ze gaan weer rondstappen. En we gaan misschien al een ronde selecteren.
Kippenvel van die muziek, mensen. Ja, nog één keer selecteren. En dan blijven er een paar over en die gaan we meteen opstellen in het midden. Achter elkaar. Ik zal er niet zo heel lang verhaal meer bij houden. We houden het kort. Want Omroep Friesland wil 6 uur klaar zijn. Halt houden. Vonger 478, dames en heren. Hij heeft hier een geweldig optreden gedaan. In de kampioensring van de hengstenkeuring KFPS. Maar we kunnen ze niet allemaal meenemen. We nemen afscheid van Vonger 478. Je hoeft de naam Hessel maar te noemen of je hebt het publiek meteen al achter je. Dat heeft die jury ook wel gehoord natuurlijk. Dus die blijft binnen. Walt, het is een prachtige behang, zijn mooie statuur. Ja, van die hengst gaan we in de sport zeker nog veel vernemen. Vandaag valt de doek voor Walt. Marcus 491, we kunnen er kort over zijn, blijft binnen. Dane 492 blijft binnen. Jurre 495 blijft binnen. Opstellen maar. En nu de kampioen en reservekampioen en dan het algemeen dagkampioenschap. Dames en heren, woord aan de voorzitter van de jury, Bouke de Boer. Ja, dames en heren, het was denk ik een voortreffelijke rubriek, deze jonge hengsten. Maar u bent als publiek ook voortreffelijk. Een applausje voor het publiek zelf, denk ik. Dan komen we bij Jurre, de jonge aanwinst van de nieuwe licht in het jaar. 495. Heeft vele fans. Dat is mooi. Dan Nane 492. Een mooie rastypische hengst. Dan komen we bij Marcus 491. Een fraai gelijnde hengst. Dan komen we bij de royale, dus zeker heel royale Hessel. En dan moeten we een beslissing nemen. Nou, de beweging is natuurlijk heel belangrijk. Rastype is belangrijk. Opwaarts gebouwd is belangrijk. Beweging is belangrijk. Ja. Dan was vandaag, denk ik, in deze rubriek de hengst met de beste draf. Dat hebben jullie allemaal kunnen zien. Dat was nummer 495. De kampioen. Gefeliciteerd. En dan de hengst met een mooie rassenstraling en een heel mooi voorbeengebruik. En correcte bouw, correct beenwerk eronder. En dat is nummer 492, reservekampioen. Fokkers, eigenaren, kom erbij. Kampioen Jurre 495. Reservekampioen Nane 492. Dan gaan we afscheid nemen van deze twee tophengsten, dames en heren. Nog één keer een applaus voor Hessel 480 en Marcus 491. Dank u wel.
kampioen, gefokt bij H. Dijnem in Schaart. Bezit van Stal Chardon en H.J. Niemeyer in Jorwert. Jurre 495 wordt hier gehuldigd. Het kampioenschap jonge hengsten. Scherp omgangen door de voorzitter van het KFPS, Bert Wassenaar. Wat een moment, dames en heren, voor Fokkers-eigenaren. Jurre de kampioen en Nane de reservekampioen. En ook van Nane willen we natuurlijk de mensen erbij hebben die daarachter horen. Nane 492. Gefokt bij T. Jongsma, Bornbergum en Germ Arsebauma, Aldeborn, de eigenaar van Nane. Nou, de hengstenhouders, de fokkers van de toekomst komen erbij. Wat een geluk, dames en heren, hier bij de familie Chardon. Wat een mooie momenten met de kampioen, jonge hengsten Jurre 495. Zo dadelijk het algeheel kampioenschap. Hulde van de voorzitter van het KFPS. Tijd om de fotografen. Hier leef je naartoe, hier werk je naartoe. Optimale training van de paarden vooraf. Jurre, geboren in 2011, zo jong. Zoon van Maurits, 437. Dan Jasper, 366. Jurre, kampioen, jonge hengsten. En de geweldige reservekampioen in Nane 492. Gefokt bij T. Jongsma, Germ Arsebauma, eigenaar. Nou, en de hengsthouders voor de toekomst, dames en heren, dat zit ook alweer goed. Die staan hier alweer bij. Hulde van het jurykorps. We hebben nog 1 kampioenschap te gaan. De best of 4. Algemeen kampioenschap 2017. Ja. Prachtig beeld. Langzamerhand gaan de fokkers-eigenaren weer richting de uitgang. Wat een plaatje, mensen. Dit zijn momenten die je als fokker-eigenaar nooit meer zult vergeten. Mede dankzij u, het geweldige publiek hier vandaag in Ljouwert. Goed. Meneer Van der Meulen, ik denk dat de fokkers-eigenaren de baan gaan verlaten. En dat we de eerronde gaan lopen met de kampioen en de reservekampioen. En zodanig overgaan tot het algemeen kampioenschap. Met Jurre 495 en Nane 492. 2 tophengsten hier in dit kampioenschap in de baan. Meneer Van der Meulen, kunnen we? Dames en heren, kampioen Jurre 495 en de reservekampioen Nane 492. Het is aan u. Whatever you want, whatever you like, whatever you say, you pay your money, you take your choice. Whatever you need, whatever you use, whatever you win, whatever you lose. You're showing up, you're showing out. You look for trouble, turn around, give me a shot. I'll take it all, you sweep me dry. Algemeen kampioenschap nu. 4 hengsten in de strijd.